Hallo, welkom bij onze volgende video-uitzending. Dit is Winston Scholberg, de Public Speaking Architect. En ik ben Roy Martina, je Inner Business Coach. Vandaag gaan we het hebben over personal branding. En personal branding begint met... Wie ben je? Wat is je naam? Hoe presenteer je jezelf? Waarom doe je wat je doet? Precies. En in feite is het allereerste wat je moet gaan beheersen, is je verhaal. De story. En dat noemen wij je signature story. Dat is het verhaal dat jij zo vaak gaat vertellen dat je personal brand gaat worden. Dat wanneer de mensen je verhaal hebben gehoord, dat er zoveel herkenning is in voor hen. Nou, Winston is een meester verhalenverteller. En gaat nu jou vertellen waarom het verhaal zo belangrijk maar dat is in personal brand. Weet je wat dat is met je personal brand? Op het moment dat hij dat nu zegt, dat ik even zo zeg... Oh ja, dat ben ik inderdaad. Want wat is dan mijn brand? Waarom is dat dan zo? Want ja, je kan het wel zeggen, maar is het ook zo? Kan je het ook bewijzen? Ja, ik heb meer dan 7000 voorstellingen, dus verhalen verteld, van ongeveer 3 kwartier. Dat is een huge amount. Nou, dat heeft ervoor gezorgd dat ik weet hoe een verhaal opgebouwd wordt. Maar niet alleen dat. Ik weet hoe het is om je publiek te boeien. Ik weet hoe het is om te vertragen tijdens je verhaal. Ik weet hoe je volume gaat gebruiken. Dus mijn brand is dat ik snap wat een verhaal is, hoe je het moet brengen, hoe je publiek moet engagen, moet betrekken. En mijn brand is dat ik jou kan leren ontdekken hoe jij dat ook kan doen met een systeem. Dus ik brand je met stories, ik wow je met, excite je met stories. En dat wil jij ook. Jij wil jouw verhaal als ondernemer, wil je verhaal kunnen vertellen. Je wil het gewoon voelen. Je wil dat, op het moment dat je je verhaal vertelt, dat mensen zoiets hebben van, tell me more. Dat ze hongerig worden. Want als ze niet hongerig zijn, en dit is één ding wat ik echt heb geleerd bij kinderen. Want als je een sprookje aan een kind vertelt, dan ben je ook een brander. Als het kind de volgende dag niet zegt van, papa of mama, vertel me nog een keer dat verhaal, dan heb je het niet goed gedaan. Dan is je brand niet, heeft dat niet gewerkt. Dat moet een klant dus ook voelen, dat als jij een product aan hebt verkocht, je hebt het verteld, dat de klant het gebruikt heeft en zegt, I want more. Niet alleen dat, ik wil meer, maar ik ga Piet en Klaas en Ahmed vertellen dat ze ook meer willen. Dus dan gaan ze een ambassadeur worden. Dus jouw brand werkt zo goed dat mensen jou gaan volgen. Dat ze willen weten wat je nog meer aan te bieden hebt. En wat is jouw strategie om jouw brand neer te zetten? En ik ben blij dat we het hierover hebben, want ik ben vroeger praktiserend arts geweest. Dus dat was mijn brand toen. Ik was holistisch arts en mijn brand was dat ik de moeilijkste gevallen kon helpen. Dus ik zei altijd tegen mensen, als je niet overal bent geweest, kom niet bij mij. Want ik doe geen makkelijke dingen. Dat werd een brand. Dus als mensen echt, vastliepen in het zoeken naar een genezing, kwamen ze dan uiteindelijk bij mij. En daar heb ik een hele reputatie opgebouwd, een hele carrière ingebouwd. Maar nu, wat ik heb ontdekt was dat, en dat is nu mijn brand, is dat, omdat ik ook sporter ben, topsporter ben, of in ieder geval ben geweest, is het zo dat hetzelfde dus werkt bij een kankerpatiënt, om die kankerpatiënt te helpen te genezen, indien dat mogelijk is uiteraard, werkt ook bij een atleet. Dus het zijn dezelfde strategieën binnenin. En hetzelfde werkt ook bij een ondernemer. Hetzelfde ook werkt bij, een kind dat het moeilijk doet op school. Dus ik ben mij toen gaan branden als de Inner Game Business Coach. En dat verhaal, dus hoe dat is ontstaan, dat is mijn brand geworden. Want de hele mensen kunnen niet de link leggen tussen arts en zeg nu Inner Game Business Coach. Net zoals bij jou, drummer, naar nu verhalen vertellen. Het schijnbaar lijken de twee dingen helemaal niet met elkaar te maken hebben, maar het heeft juist alles met elkaar te maken. Omdat het je ervaring en je dingen zijn. Elke keer als je verandert in je leven naar een nieuwe brand, een nieuwe story, ben je jezelf opnieuw aan het branden. En je verhaal, hoe je het vertelt, en in feite wat wij doen zijn, ik noem het ninja-technieken. Er zijn technieken dat de luisteraar niet eens weet dat we ze toepassen. Dat is
in feite wat je dus moet leren, en dat heb je heel mooi verteld. Wanneer gebruik je stilte? Wanneer bouw je die spanning op? Wanneer ga je snel? Wanneer ga je langzaam? Wanneer ga je meer naar gevoel? Wanneer ga je meer naar visueel? Wanneer ga je meer naar auditief? Het is eigenlijk muziek. Ja. En laatst omschreef ik het is een symfonie die je aan het spelen bent. En dat is dus eigenlijk wat we mensen willen gaan overbrengen. Van hoe creëer je jouw verhaal, dat het je personal brand wordt, maar ook dat de mensen het onthouden. Want verhalen vertellen, je hebt er duizenden dozijn. Maar hoe blijf jij in het onbewust van iemand? En dat ze dan op een gegeven moment, wanneer zij iets nodig hebben dat te maken heeft met jouw diensten of producten, dat ze eerst aan jou denken en niet aan een concurrent. Ja. En dat is de kracht van de personal branding. En een van de belangrijkste dingen is je why. Waarom doe je wat je doet? En dan beginnen we met jouw why. Waarom doe jij wat je doet? Wat is mijn why? Nou, mijn why is dat ik ontdekte dat ik totaal niet geloofde in mijn stem. Mijn stem niet mooi vond. Echt zelfs afschuwelijk. Ik kon mezelf niet terug horen. Misschien herken je dat. Dat je jezelf op een cassettebandje, vroeger, als je wat ouder bent, weet je, een cassettebandje. Maar later hoor je jezelf terug en denk je, ben ik dat? Is dat wat een vreselijke stem? Bij mij was het, ik herkende mezelf niet. Ik vond het niet mooi, ik vond het zelfs afschuwelijk. Ik snapte niet dat mensen me honderden guldens toen betaalden om een verhaal te horen. Dus het heeft me 2 jaar gekost om te ontdekken dat ik een stem had die misschien dat ik het mooi zou gaan vinden. En toen ik dat ontdekte, dacht ik, wacht eens even. Hoeveel meer mensen hebben dit? Hoeveel meer mensen vinden hun stem niet mooi omdat ze op de verkeerde manier luisteren, praten? En hoeveel meer mensen kan ik helpen om hun stem te ontdekken? Want wat het voor mij heeft gedaan, het verschil tussen drummen, heel veel uren bezig zijn en met een 150, 200 gulden naar huis gaan, of verhalen vertellen en dan met 500, 600 euro of gulden naar huis gaan, dat was een huge verschil. Dus het brand was drummer, identiteit drummer. Nu verhalen vertellen was zo'n groot verschil dat ik dacht, als ik andere mensen kan helpen om hun stem te ontdekken, dat zij als ondernemer veel meer impact gaan hebben op hun publiek, hun kopers, maar dus ook voor veel meer kunnen gaan staan en ook nog kunnen gaan groeien. Dus mijn drive, mijn why, als ik het kan, dan kan jij het ook. Dus ik heb daarom een systeem ontwikkeld, waardoor ik zeg, nou, het ligt niet aan mij, want dat is wat ik vaak hoor. Jij zal het ook wel. Dat verhaal, bijna herkenbaar. Toen zei ik, nee, dat is helemaal niet waar. Ik moet je verhaal vertellen. Ik deed mee aan een wedstrijd, Inspiratie voor Integratie van de Baak, jaren geleden. En ik wilde mensen helpen om op scholen, dat wat ik deed, te doen. En op een gegeven moment zei iemand, een van de juryleden, nou ja, nee, maar dat ga jij niet kunnen. Je kan dat niet overdragen, dat ligt aan jou. Ik was zo boos. Serieus, ik kon mezelf op de menu controleren. Ik liep naar dat platform waar ze stonden en ik zei, hoe bedoel je? En ik kon me niet inhouden, omdat ik zo overtuigd was dat het niet aan mij lag, maar dat ik het kon delen. En ik heb die prijs niet gewonnen toen. Sterker nog. Ik denk dat ze zo, wie is die gek? Maar het was wel mijn drive, omdat ik zo overtuigd was dat het wel kon, dat ik er een business van ben gaan maken. Een business om andere mensen te trainen en te bewijzen, het is wel mogelijk. Ja, ik kan je wel trainen om je stem te vinden. Ik kan je als ondernemer wel helpen om je verhaal te vertellen. Daarom ben ik een public speaking architect geworden, want ik heb er ook meteen een label aan geplakt, waardoor je moet me wel serieus nemen, want ik heb erover nagedacht. Dus dat klopt. Dat is mijn why. Ja, dat is mooi hoor. En het is fantastisch. Want ik wil graag mijn why vertellen. Ik ben geboren met wat we noemen een hersenbeschadiging. Ik was blauw bloed. Niet van adem. En wat er dus gebeurde, dat ik daardoor hyperactief ben. Dus noem het ADHD en noem maar op. En dat soort dingen. Concentratiestoornissen enzovoorts. En aan de andere kant had ik de drive om mensen te helpen. Daarom ben ik arts geworden. Omdat ik zelf ook heel ziek ben geweest en dat soort dingen. Maar daar kwam ik mezelf tegen. Om in een kamertje te zitten, 4x4, 5x5, de hele dag, te luisteren naar de verhalen. En dit zijn klaagzangen. En daar bedoel ik niets disrespectvol mee van mensen. Dat is heel vermoeiend. Als je dat, en ik werd ook super succesvol. Dus ik had wachtlijst voor over een jaar. Verdiende bakken met geld, maar het putte mij uit.
Dus het paste niet bij mij. Terwijl ik heel goed ben in mensen helpen om de ergste problemen soms te overwinnen. Dus ik moest een andere manier vinden om mijn energie naar buiten te brengen. Maar wat bij mij mijn waarde bleef, is dat ik andere mensen wilde helpen. Dus, en ik ben door de jaren zo succesvol geweest dat ik immuun ben geworden voor succes. Klinkt heel raar. De volgende kampioen, zoals je met karate en kickboksen. Als je 300 wedstrijden achter elkaar hebt gewonnen en je moet voor elke wedstrijd weer 100% gaan voorbereiden, ontstaat er ook een soort routine. Je wil wel een beetje, een van de basisbehoeften van de mensen is ook het willen veranderen van dingen, anders wordt het een beetje saai. Dus wat bij mij niet verandert, nooit, is mijn why. Dat mijn grootste succes nu is het zien van een andere persoon succesvol worden die ik heb geholpen. Dus het coachen van iemand naar succes, en ik heb een flink aantal mensen gecoacht, wanneer zij hun doelen bereiken, dan ben ik met hen succesvol. Dat is voor mij, geeft mij veel meer plezier dan bijvoorbeeld nog een keer een of andere accolade halen waar ik goed in ben, is mijn drive nu om bijvoorbeeld jou te zien stralen. Dat jij het kan. Want ik weet dat ik het kan. Ondertussen heb ik het vaak genoeg bewezen. Jij ook. Jij kan verhalen vertellen. Je kan je om 3 uur 's ochtends wakker maken en je kan me een verhaal vertellen. En dat is bij mij ook met de inner game. Ik kan dat elk moment. Maar om een ander dat over te brengen, die keuzes te leren, dat is voldoening. Heb jij dat ook? Absoluut. De legacy. Tony Robbins, ik luister naar Personal Power 20 jaar geleden van Tony Robbins. We hebben geld bij elkaar gespaard, gekocht. En wat die zo mooi zijn, je legacy, je moet iets nalaten. Wat laat je na? En ik dacht, ik heb niks wat ik moet nalaten. Ik ben blij dat ik een beetje geld kan verdienen en kan drummen enzovoort. En toen dacht ik, misschien als ik ga bewijzen dat het inderdaad kan, dat ik mensen kan helpen om hun verhaal te gaan vertellen, waardoor ze ook hun positie kunnen innemen in de maatschappij en gaan delen. Al is het maar wat je hebt meegemaakt, al is het maar om een ander te inspireren. En die drive heeft er echt voor gezorgd dat ik nu doe wat ik doe. En vooral dat ik nu met jou werk, want je bent absoluut een inspiratie voor mij als ik zie hoe jij op het podium staat, hoe jij je verhaal vertelt. Maar die drive, dit is zo. Ik kan het niet anders vertellen dan hoe het is. Die drive is zo groot voor mij om mensen te helpen, dat het maar ene malle moer kan schelen wie er dan staat. Ben je de koning, koningin, admiraal? I don't care. Als ik zie dat ik je kan helpen, ga ik het je vertellen. En hij zit nu naast me. Hij weet nog dat ik hem op het podium zag en dat ik naar hem toe liep en ik zei, hey, ik kan je spreken met 30% vergroot. Ik zag hem naar me kijken van, wie is deze gast? Ik zag hem kijken van, niemand zegt dat tegen Roy Martina. En I couldn't care less what he thought. Want ik geloofde dat als ik hem zou helpen, dat zijn impact nog groter zou worden. En wat er daardoor gebeurde, dus ik vertel het je nu vanuit een ondernemer. Als jij mensen kan helpen, je kan ze helpen groeien, dan heeft dat indirect effect op jouw groei. Dus doordat ik hem wilde helpen, heeft hij mij in een positie gebracht dat ik dus nog meer mensen kon helpen, omdat hij nog meer mensen kende. Ik was daar niet mee bezig, ik was alleen maar met hem bezig. En als ik nu een paar jaar later kijk dat we samenwerken, dat we nu straks 20 november voor waarschijnlijk 1000 of 1500 mensen gaan staan en die gaan helpen, dan is dat ene moment waarop ik dacht, als ik hem nou help, dan kan hij nog meer mensen helpen. En dat zorgt er nu voor wederkerigheid ontstaat er waar ik niet mee bezig ben. Dus als ondernemer, je handelsmerk moet zijn dat je met passie en energie gedreven bent om mensen te helpen om te groeien. Ja. En ik denk, en ik ben zo blij dat je dit zegt, van een van de grootste fouten die ik vooral de startende ondernemers zie maken, is dat zij te veel gedreven zijn, soms met het geld. Van wat zij denken, ik ga hiermee scoren, ik ga zo meer verdienen. En hoewel het een subtiel verschil is, wanneer jouw why de mens is en niet het geld, ga je succesvoller zijn. En bovendien heb je meer voldoening. Voor mij de grootste voldoening die er bestaat, is wanneer de mensen die naar een workshop komen of naar een coachingstraject hebben afgeleid, wanneer zij stralen, wanneer ik die glimlach zie, wanneer die mensen naar huis gaan met wauw gevoel, dan voel ik me helemaal happy. En de mensen vragen, hoe was het? Ik zeg, vragen de mensen. Voor mij, op het podium staan, is mijn leven. Maar vraag aan de mensen hoe zij het ervaren. Want dat is voor mij belangrijk. En dan hoe ik het ervaar. Ik zeg altijd, op mijn slechtste dag
ben ik nog meestal beter dan de meeste anderen. Dus dat is mijn overtuiging. En wat wij je willen leren, is hoe jij die personal branding nog meer kracht kan geven met jouw verhaal en met name hoe jij dat vertelt. En dan, wat jij dus mensen ook helpt, is om naar die passie toe te gaan. Heel veel mensen spreken vanuit hun hoofd. Zeg het, zitten informatie te vertellen, bla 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 bla. En noem het talking heads. Talking heads. En een van jouw kwaliteiten is naar, ik noem het hart te brengen of zo. Vertel er even iets Nou, over. simpel, hè. Ik ga ze een tip geven. Ja. Het is gratis. Wat ik vooral mannen veel vertel, en we hebben heel veel mannen in ons netwerk zitten, en dan vertel ik ze het volgende. En neem dit van mij mee. Volgende keer, als iemand je wat vraagt, als ondernemer, om te praten over je business, voordat je je mond open doet, trek denkbeeldig een lijn van je hoofd naar je hart. En geef dan pas geantwoord. Het antwoord zal zo dramatisch anders zijn. En je zal versteld staan wat een impact, hoeveel emotie er in jouw verhaal komt. Omdat het denken, als je denkt over je verhaal, dan stagneert er iets. Als je het verhaal voelt, als je het in balans kan brengen, dan stroomt er iets. Okay. Super tip, dat vind ik hele mooi. En ik voeg aan jouw tip nog een tipje toe. Trek die lijn naar je hart toe en dan van jouw hart naar hun hart. Maar heb je een klap van uiteindelijk, wanneer jij die klant belangrijk maakt, wanneer je die klant ziet. Want een van de dingen waar we in gebaseerde training ook aan werken, zijn de basisbehoeften. Ja. En dat je ook de ander weet wat zij nodig hebben. Niet alleen van het product, maar als mens nodig hebben. Wie is de mens voor jou? Jouw personal brand moet zijn dat jij een mensenkenner bent. Dat jij weet met wie jij dealt, onderhandelt, met wie jij praat. En dat jij met hem kan praten op het niveau waar het echt het verschil uitmaakt. En hoofd naar hoofd is informatie. Dat verliest ergens zijn kracht. Maar op het moment dat je van hart kan spreken, vanuit passie, vanuit je drive, vanuit wie jij bent, dat is personal branding. Dat is absoluut personal branding. En dan komen we toch weer bij dat stukje van, weet je waarom je doet wat je doet? Waarom sta je daar? Waarom heb je je verhaal nog niet goed? Als je dat nog niet hebt en je zou daar echt meer energie in willen steken om straks authentieker je verhaal te kunnen vertellen, te kunnen branden, dan is die 20 november echt voor jou. Absoluut. Daarmee, ik garandeer je dat je gaat ontdekken hoe het verschil te maken tussen een 1-op-1 gesprek, dat je kan laten voelen waar je bent, wie je bent, wat je doet. Of dat het nou 10.000 mensen zijn. Het zal niets uitmaken. Want ik heb de ervaring uit mijn muziek dat ik voor 10.000 mensen of 20.000 mensen heb gestaan. En ik wist dat als ik zei, hallo! Omdat ik het voelde dat ze terug reageerden. Dus als jij dat wil leren, ontdekken hoe dat werkt en wil leren hoe die inner game zo goed werkt, wat Roy net vertelde, 20 november is echt de dag waarin we jou gaan helpen als ondernemer om dichter bij jouzelf te komen staan, bij je passie, bij jouw branding en dus ook bij je klanten. Absoluut. En het begint al op het moment dat jij je voorstelt aan een ander. Dat is de eerste deel al van hoe jij jezelf neerzet in de wereld. Dat is je personal brand. En daar gaan we je in trainen, zodat je op het moment dat jij kennis maakt met iemand, dat die persoon weet wie je bent, wat je doet en jou niet meer kan vergeten. Never niet. Dat is wat we gaan doen. Dus wij zien je graag terug op 20 november in Utrecht, Beatrix Theater, waar we een dag met je gaan werken aan je personal branding, aan jouw krachtige zelf nog krachtiger naar buiten te laten treden. Want het zit al in je. Dus de enige vraag is, laat je het ook zien, durf je te laten zien en durf je stem te gebruiken op de manier waarbij je een impact maakt dat onvergetelijk is. Nou, als dat je interesseert, meld je aan. Zie je dan? Alright. 18 minuten. Nou, we zitten. Niet heel veel.